Het is wel leuk dit. Het ziet er heel grappig uit met je. Superleuk. Vraag wel over. En wat je ziet is dat ik aan het plassen ben. Geweldig. Die jurk zich uitermate goed voor. Puk en Hans, van 68 tot 98, toonaangevende, pionierende, iconische modeontwerpers. Ik vind het heel goed, het is tout à fait qu'on a envie d'aujourd'hui, c'est modern, c'est jeune et avant-garde en même temps. De eerste die betaalbare eigen collecties ontwerpen, waanzinnige catwalk shows neerzetten, modefotografie als kunstvorm zien, etalages tot eyecatchers bombarderen. Die Puk en Hans krijgen nu hun eerste grote overzichtstentoonstelling in het Amsterdam Museum. Hallo, wij zijn Puk en Hans en op zoek naar onze kleding voor onze overzichttentoonstelling. En dat brengt ons door het hele land. En vandaag zijn we in Alkmaar bij Theater De Vest. Al waar Loes Luca op gaat treden in Pulp Fiction. En ze zou wat kleding meenemen en we zijn heel benieuwd wat het is. Dus we gaan nu even kijken. Hallo! Hoi! Hallo, hallo, wat leuk! De handje! Wat leuk dat je mee hebt genomen! Leuk hè? Fantastisch! Ik heb hem gekregen van Leonie Polak. Oh, Leonie Polak! En toen heb ik hem aangehad. Hier is hij. Wauw hè? En toen. Vraag wel en wat je ziet is dat ik aan het plassen ben. Geweldig. Die jurk zich uitermate goed voor. En dat was namelijk bij dit. Bij de Sonata Erotica van Erwin Schulhoff. Het is een soort klaarkom-act, is het? Met veel Maar zoals je hier ziet, moet je het dan wassen na de daad. In het wasbakje. En daarna moet je plassen na de daad. Oh, geweldig. In de plaspot. En toen heb ik hem meegenomen naar Lugano, waar ik hier in die jurk sta. Ah, schitterend, en splendid. Ik moest zingen bij een orkest daar. Nou, dus die jurk die heeft al wel wat avonturen meegemaakt. Dat begrijp ik. Ja. Ik heb zelfs ook nog de muziek bij me. En die heb Meen je niet? Ja, jongens en meisjes. Op een ouderwetse cassettebandje. Geweldig. Dat is mooi. Het is, dit is weer muziek van Kurt Weill. Ja. Ben jij echt van de designerkleding, Loes? Nee, helemaal niet. Ik heb er ook totaal geen verstand van. Maar mijn Marijke, want mijn vriendin is en ook mijn management, die heeft mij volgens mij meegetroond naar jullie winkel. Ja, en toen heb ik dat zwarte topje daar gekocht en nog een jurk. Ik heb die spullen nog omdat ze nog steeds goed zijn. En omdat ik die groene jurk pas ik niet meer. Dan voel ik me een worst. Maar ik denk toch altijd, nou wie weet val ik wel af, maar dat gebeurt denk ik toch niet meer. En dat zwarte topje kan ik nog steeds aan. Zou het wezen. Oh. Make me crazy. Oh, kijk eens jongens. Oh, mooi. Kijk eens. Ja, met Puk en Hans in de voiture. Hey. Leuk? Spiegel kijken. Nou, leuk. Leuk hè? Ja. Leuk. Nou, Loes, dank je. Blij mee. Blijven jullie nog eventjes op het toneel iets meekijken? Dank je. Graag naar Puk Mans. Ja, ja, kind kan zo op een affiche. Ja joh, daarom. Nee. Volgens mij heb ik er wel een. Lief Loes. Mooi met dat rood op de achtergrond. Ja hè? Rood, ja. Met rood. Ja. Ik hoor de muziek vooraf achterkomen. Op je telefoon. En haar huid als een persing zon.